Goedemorgen. Of is het al middag? Ik weet het niet meer. Welkom terug bij onze podcast. Ik ben Lucas. En ik moet even mijn excuses aanbieden als ik wartaal uitsla. Ik zie een beetje dubbel. Sarah zit tegenover me en ze kijkt me aan alsof ik een spook ben. Sarah, zeg alsjeblieft dat ik er niet zo slecht uitzie als ik me voel. Nou, Lucas, eerlijkheid duurt het langst. Je ziet eruit alsof je 3 nachten in een bushokje hebt geslapen. Je hebt wallen onder je ogen waar je boodschappen in kunt doen. Wat is er in hemelsnaam aan de hand? Vorige week ging het toch goed? Je had je telefoon weggelegd. Je was goed bezig. Ja, dat klopt. Maar ik wilde meer. Ik wilde niet alleen goed zijn, ik wilde excellent zijn. Ik heb een boek gelezen over succesvolle mensen. Elon Musk, topatleten, CEO's. Weet je wat ze allemaal gemeen hebben? Ze staan op om 5 uur 's ochtends, de 5 AM Club. Dus ik dacht, als ik dat doe, word ik ook succesvol. Ik heb mijn wekker de afgelopen 3 dagen om 5 uur gezet. Om 5 uur in de ochtend? Lucas, we wonen in Nederland. In de winter is het om 5 uur nog pikkendonker. Het is koud en stil. Wat doe je in vredesnaam om 5 uur 's ochtends als je geen bakker bent? Dat is het punt. Volgens het boek moet ik het eerste uur besteden aan persoonlijke groei. De Victory Hour. Dus ik stond op. Het was ijskoud in mijn appartement. Ik probeerde te mediteren, maar ik viel steeds in slaap terwijl ik zat. Toen probeerde ik een boek te lezen over economie, maar mijn ogen vielen dicht. En toen ging ik sporten in de woonkamer. Ik sprong op en neer, maar ik was zo moe dat ik over mijn eigen voeten struikelde en de plant omverstootte. Het was een drama. Sorry dat ik lach, maar ik zie het helemaal voor me. Jij die in het donker vecht met een kamerplant. Lucas, dit is precies wat er mis is met die hustle culture. Die obsessie met productiviteit. Je probeert een levensstijl te kopiëren die niet bij je past en waarschijnlijk ook niet bij je bioritme. Ben jij een ochtendmens? Nee, totaal niet. Ik ben een avondmens. Ik krijg energie om 10 uur 's avonds. Maar het boek zegt dat dat een excuus is. Het zegt mind over matter. Als je het maar graag genoeg wilt, kan je lichaam zich aanpassen. Maar mijn lichaam past zich niet aan. Mijn lichaam staakt. Gisteren op mijn werk viel ik bijna in slaap tijdens een vergadering. Mijn baas vroeg of ik drugs gebruikte. Oei, dat is niet de bedoeling. Kijk, die 5 AM Club werkt misschien voor sommige mensen, maar voor de meesten is het een recept voor een burn-out. In Nederland zijn we nuchter. Doe maar gewoon, dan doe je al gek genoeg. Dat vibe. Geldt ook voor slapen. Slaap is de basis van alles. Als je om 5 uur opstaat, moet je om 9 uur 's avonds naar bed. Deed je dat? Nee, ik ging pas om 12 uur slapen. Want ik wilde 's avonds ook nog sociaal zijn. Ik wilde alles. Ik wilde de perfecte carrièreman zijn en de leuke vriend. Aha, daar komt de aap uit de mouw. Je pleegt roofbouw op jezelf. Je steelt tijd van je slaap om productief te zijn. Maar daardoor ben je overdag niet productief omdat je een zombie bent. Het is een vicieuze cirkel.
We moeten dit onmiddellijk stoppen. Productiviteit gaat niet over meer uren maken. Het gaat over betere uren maken. Kwaliteit boven kwantiteit. Kwaliteit boven kwantiteit. Dat klinkt logisch, maar ik voel me zo schuldig als ik uitslaap tot 7 uur. Ik heb het gevoel dat ik achterloop op de rest van de wereld. Dat iedereen al aan het rennen is en ik nog mijn veters moet strikken. Dat is de angst om iets te missen. FOMO. Maar geloof me, om 5 uur 's ochtends mis je niks, behalve een donkere straat en regen. We gaan jouw strategie veranderen. Vergeet de 5 uur. Sta op wanneer je uitgerust bent. Maar we gaan wel kijken naar wat je doet als je wakker bent. Want ik hoorde je iets zeggen over mediteren en sporten. Dat zijn goede dingen, maar je doet ze op het verkeerde moment en met de verkeerde intensiteit. Ja, ik wilde alles tegelijk doen. De Miracle Morning, mediteren, affirmaties, visualiseren, sporten, lezen, schrijven. Het was een checklist van 1 uur. Tegen de tijd dat ik klaar was, was ik al uitgeput voor de dag begon en ik had nog geen koffie gehad. Dat is geen ochtendroutine, dat is een tweede baan. Je moet keuzes maken. In plaats van 6 dingen half te doen, doe je 1 ding goed. En er is 1 techniek die echt werkt en die heel populair is in Nederland. Het heeft te maken met koud water. Heb je wel eens gehoord van Wim Hof? Wim Hof, de Iceman. Die man die in zijn onderbroek op de Noordpool loopt. Moet ik dat doen? Ik heb het al koud als ik naar de koelkast kijk. Je hoeft niet naar de Noordpool. Maar de filosofie van Wim Hof is interessant voor ons doel. Het gaat niet alleen om kou, het gaat om focus en ademhaling en het trainen van je zenuwstelsel. Veel Nederlanders zweren erbij. Ze eindigen hun warme douche met 30 seconden koud water. Heb je dat wel eens geprobeerd? Ja, 1 keer, per ongeluk. Toen de boiler kapot was. Ik gilde als een klein meisje. Het was vreselijk. Waarom zou iemand dat vrijwillig doen? Het is marteling. Het is geen marteling, het is een reset. Als het ijskoude water je raakt, stop je denken. Je kunt niet piekeren over je werk of je 5 uur club als je onder een koude straal staat. Je bent 100% in het nu. Je moet diep ademen om de schok op te vangen en als je eruit stapt, voel je een enorme energiestoot. Je bloed stroomt, je bent wakker en je voelt je onoverwinnelijk. Ik heb de kou overleefd, ik kan alles aan. Oké, dus het is een mentale training. Je leert om comfortabel te zijn met het oncomfortabele. Precies. En dat is de kern van productiviteit. Dingen doen die je niet wilt doen, maar die wel goed voor je zijn. Het is makkelijk om in een warm bed te blijven liggen. Het is moeilijk om onder een koude douche te stappen. Als je je dag begint met die overwinning, heb je de juiste mindset voor de rest van de dag. Je traint je wilskrachtspier. Mijn wilskrachtspier is op dit moment erg slap, maar ik snap het principe. Het is beter dan om 5 uur opstaan en in slaap vallen. 30 seconden lijden voor een hele dag energie. Dat klinkt als een goede deal, maar Sarah, er is nog iets anders waar ik mee worstel. Uitstelgedrag. Procrastinatie. Zelfs als ik wakker ben,
En zelfs als ik energie heb, dan nog stel ik de moeilijke taken uit. Ik begin met e-mails lezen. Ik maak de keuken schoon. Ik ga koffie halen voor collega's. Ik doe alles, behalve dat ene grote rapport dat ik moet schrijven. En aan het einde van de dag heb ik stress, omdat het niet af is. Schijnproductiviteit. Je bent heel druk, maar je doet niks belangrijks. Je bent bezig met brandjes blussen en kleine taakjes. Dit is een klassiek probleem en de oplossing komt eigenlijk van een Amerikaan, Mark Twain. Maar wij Nederlanders hebben het omarmd. We noemen het de zure appel doorbijten, of in het Engels, eat the frog. Eat the frog. Een kikker eten? Gadverdamme. Wat betekent dat? Het idee is, als je 's ochtends als eerste een levende kikker moet eten, dan is de rest van de dag makkelijk. Want erger dan dat wordt het niet. Die kikker is jouw moeilijkste, belangrijkste taak. Dat rapport waar je tegenop ziet, dat telefoontje naar die boze klant. Je moet dat als allereerste doen, voordat je je e-mail opent, voordat je koffie haalt. Als allereerste. Maar ik moet toch eerst even rustig opstarten. Even kijken wat er speelt. Nee, dat opstarten is de valkuil. Zodra je je e-mail opent, laat je de agenda van anderen jouw dag bepalen. Iemand vraagt iets en jij reageert. Je wordt reactief. Je moet proactief zijn. Het eerste uur van je werkdag is heilig. Dat is jouw deep work tijd. Doe de deur dicht, zet je telefoon op stil en eet die kikker. Bijt door de zure appel heen. Door de zure appel bijten. Dat is een goede uitdrukking. Het smaakt vies, maar het moet. Maar wat als ik die kikker gewoon echt niet wil eten? Wat als ik blijf staren naar het scherm? Dan gebruik je de Pomodoro-techniek. Of zoals ik het noem, de keukenwekker-methode. Je spreekt met jezelf af, ik ga maar 25 minuten aan dit rapport werken. 25 minuten is niks. Dat kan iedereen. En daarna mag je 5 minuten pauze nemen. Je verlaagt de drempel. Vaak is beginnen het moeilijkste. Als je eenmaal bezig bent, ga je wel door. Dat klinkt haalbaar. 25 minuten kikker eten en dan 5 minuten beloning. Misschien een stroopwafel. Prima als dat je motiveert. Maar er is nog een groter probleem in de Nederlandse werkcultuur dat jouw productiviteit vernietigt. Iets waar wij Nederlanders kampioen in zijn, maar wat funest is voor je focus. De vergaderingen, de eindeloze meetings. Oh, hou op over vergaderingen. Mijn agenda ziet eruit als een Tetris-spel dat ik aan het verliezen ben. Alles zit vol met blauwe blokjes. Teams meeting, Zoom call, brainstorm, weekly stand-up, monthly review. Ik heb soms 6 uur vergadering op een dag. Wanneer moet ik werken? Ik moet werken in de avond, omdat ik overdag alleen maar aan het praten ben. Dat is de vloek van het poldermodel. En in Nederland willen we dat iedereen het met elkaar eens is. We zoeken naar consensus. Dat betekent dat we over alles moeten praten en iedereen moet zijn plasje erover doen. Het is heel democratisch, maar extreem inefficiënt. Als buitenlander moet je leren om je hiertegen te wapenen. Anders word je opgeslokt. Wapenen. Hoe dan?
Ik kan toch niet weigeren als mijn baas een vergadering plant. Of als een collega vraagt, kun je even meedenken? Natuurlijk kun je weigeren. Sterker nog, je moet weigeren als je gerespecteerd wilt worden. Nederlanders zijn direct. Ze waarderen het als je grenzen stelt. Als iemand vraagt, kun je bij deze vergadering zijn, moet jij vragen, wat is mijn rol en is mijn aanwezigheid noodzakelijk? Als het antwoord vaag is, zeg je nee. Of, stuur me maar de notulen. Dat klinkt zo bot. Nee, ik kom niet. Ik ben bang dat ze me arrogant vinden of niet collegiaal. In mijn cultuur is het onbeleefd om nee te zeggen. In de Nederlandse zakencultuur is het onbeleefd om iemands tijd te verspillen. Als jij in een vergadering zit waar je niks toevoegt, verspil je de tijd van het bedrijf. Dat is pas erg. Je kunt het diplomatiek brengen. Zeg, ik zou graag komen, maar ik moet prioriteit geven aan het afronden van het rapport. Ik sla deze even over. Dat klinkt professioneel. Je kiest voor het werk, niet voor de gezelligheid. Niet echt? Prioriteit geven aan het werk. Dat is een goede zin. Maar wat als ze aandringen? Atu nou, het is belangrijk en er is taart. Taart is een valstrik. Laat je niet omkopen door slagroom. Je moet je agenda beheren als een uitsmijter bij een club. Niet iedereen komt erin. Blokkeer tijd in je agenda voor jezelf. Zet erin focus tijd. Van 9 tot 11. Want als iemand dan een vergadering wil plannen, zien ze dat je bezet bent. Dat heet time blocking. Doe jij dat al? Nee, mijn agenda is openbaar. Iedereen kan er dingen in zetten. Het is als een openbaar toilet. Iedereen loopt naar binnen. Fout. Sluit die deur. Blokkeer je ochtenden voor je kikkers en plan vergaderingen in de middag als je energie toch al lager is. Vergaderen is makkelijk werk. Je hoeft alleen maar te zitten en te knikken. Schrijven en denken is moeilijk werk. Dat moet je doen als je fris bent. Dit is een openbaring. Ik laat me leven. Ik ben een passagier in mijn eigen werkdag. Ik moet achter het stuur gaan zitten. Maar Sarah, er is nog één ding. Die vrijdagmiddagborrel en die informele koffiemomentjes. Die zijn toch ook belangrijk voor het netwerk. Als ik daar ook nee tegen zeg, word ik een kluizenaar. Klopt. Sociaal zijn is belangrijk, maar dat is onderhoud. Dat is olie voor de machine. Je moet dat strategisch doen. Ga naar de borrel, drink 1 biertje, praat met 2 mensen en ga naar huis. Je hoeft niet tot het einde te blijven. Het gaat om balans. Efficiëntie betekent niet dat je een robot bent. Het betekent dat je bewust kiest waar je energie naartoe gaat. Bewust kiezen. Ik begin het te snappen. Ik was zo bezig met de vorm van succes, vroeg opstaan, koud douchen, dat ik de inhoud vergat. Het gaat erom dat ik mijn taken afkrijg zonder mezelf kapot te maken. Precies. Je moet stoppen met druk doen en beginnen met effectief zijn. Er is een groot verschil. Drukke mensen rennen rond als kippen zonder kop. Effectieve mensen zitten stil, denken na en doen dan 1 ding heel goed. Kippen zonder kop. Ja, zo voelde ik me vanochtend.
en gisteren. Maar Sarah, als ik nu die koude douche neem en ik blokkeer mijn agenda en ik eet die kikker, dan ben ik om 2 uur 's middags klaar. Wat doe ik dan? Mag ik dan naar huis? Nou, in Nederland werken we vaak van 9 tot 5, dus je moet wel aanwezig zijn. Maar als je je belangrijkste werk af hebt, kun je de middag gebruiken voor ondiep werk. E-mails beantwoorden, lezen, leren, netwerken of gewoon lummelen. Weet je wat lummelen is? Lummelen klinkt als een soort snoepje. Nee, lummelen is niks nuttigs doen. Een beetje rondhangen, uit het raam staren, een praatje maken bij de koffieautomaat. En dit is cruciaal, Lucas. Je hersenen hebben hersteltijd nodig. In de topsport is rust net zo belangrijk als training. Als je traint zonder rust, krijg je blessures. Als je werkt zonder lummelen, krijg je een burn-out. Je moet lummelen om creatief te blijven. Dus jij zegt dat ik moet niksen. Dat klinkt als muziek in mijn oren. Maar ik voel me schuldig als ik niks doe. De maatschappij zegt, ga door, ga door. De maatschappij is gek. En de hustle culture op Instagram is nep. Die mensen die zeggen dat ze 18 uur per dag werken liegen. Of ze leveren prutwerk. Nederlandse nuchterheid betekent hard werken als het moet en hard relaxen als het kan. Als jij om 3 uur even 10 minuten uit het raam staart naar de regen, ben je aan het opladen. Dat is productief. Opladen, zoals mijn telefoon. Die moet ook aan de lader. Ik ben geen machine die altijd aan kan staan. Ik denk dat ik mijn definitie van succes moet aanpassen. Succes is niet kapot zijn aan het einde van de dag. Succes is energie over hebben. Dat is de wijste zin die je vandaag hebt gezegd. Energie over hebben, daar doe je het voor. Zodat je 's avonds nog leuk kunt zijn voor je vriendin. Zodat je nog een hobby kunt hebben. Zodat je nog Nederlands kunt leren. Want hoe gaat het met je Nederlands in deze chaos? Slecht. Ik had geen ruimte in mijn hoofd voor Nederlands. Ik was alleen maar bezig met overleven. Maar als ik meer rust heb en meer structuur, dan komt die ruimte weer terug. Zeker? En je kunt je productiviteitstools ook in het Nederlands gebruiken. Zet je agenda in het Nederlands. Schrijf je to-do-lijstje in het Nederlands. Kikker eten, koude douchen, vergadering weigeren. Dan leer je terwijl je plant. Dat is een goed idee. Integratie van de taal in de structuur. Ik ga dat doen. Ik ga mijn to-do-lijst hernoemen naar te doen en meeting naar vergadering. Het zijn kleine dingen. Kleine dingen maken het verschil. En Lucas, ik wil dat je vanavond 1 ding doet, voordat je gaat slapen. Wat? Weer koud douchen? Nee, ben je gek. Ik wil dat je je wekker zet op een normale tijd. 7 uur, 7:30. Een tijd waarop je genoeg slaap krijgt. En ik wil dat je je telefoon in de keuken laat liggen. Niet in de slaapkamer. Geen blauw licht voor het slapen gaan. Lees een echt boek. Of praat met je vriendin. Sluit de dag rustig af. Een goede ochtend begint de avond ervoor. De avond ervoor. Dat is waar. Als ik uitgerust ben, is de wereld minder zwaar.
Ik ga het doen. Geen 5 uur wekker meer, geen schuldgevoel. Gewoon normaal doen. Het voelt als een opluchting, Sarah. Echt waar. Ik voelde zoveel druk om supermens te zijn. Maar nu besef ik dat mens zijn al moeilijk genoeg is. Ik ga morgenochtend opstaan om 7 uur. Ik ga een warme douche nemen en dan 30 seconden koud, voor de kick. En dan ga ik die kikker eten. Klinkt als een perfect plan. En als je die kikker op hebt, wat doe je dan? Dan neem ik een stroopwafel. En dan ga ik mijn e-mails lezen. En als iemand me uitnodigt voor een nutteloze vergadering, zeg ik nee, dank je. Ik moet prioriteiten stellen. Misschien zeg ik het iets aardiger, maar ik ga het wel zeggen. Ik ben trots op je. Je bent van een gestreste kip veranderd in een coole kikker. Nee, een kikkereter. Je hebt de controle terug. En onthoud, productiviteit is een middel, geen doel. Het doel is een gelukkig leven, niet een volle agenda. Amen. En voor de luisteraars die ook worstelen met de druk om perfect te zijn. Stop ermee. Je hoeft niet om 5 uur op te staan. Je hoeft niet de marathon te lopen voor het ontbijt. Drink je koffie. Leer een beetje Nederlands. Doe je werk. En wees lief voor jezelf. Dat is pas echt succes. Mooi gezegd. En vergeet niet, in Nederland waarderen we resultaat, maar we waarderen nuchterheid nog meer. Als je opschept over hoe druk je, vinden we je irritant. Als je zegt, ik heb lekker gewerkt en nu ga ik naar huis, vinden we je een held. Wees die held. Ik ga naar huis. Nou ja, bijna. De podcast is bijna klaar. Sarah, bedankt voor de reality check. Je hebt me gered van een burn-out. Graag gedaan. Dat is waar vrienden en taalcoaches voor zijn. Ga lekker slapen vanavond en droom over kikkers en stroopwafels en geen wekkers om 5 uur. Beloofd. Tot de volgende keer allemaal. En onthoud. Doe maar gewoon, dan ben je productief genoeg. Doei. Tot ziens. Werk ze maar niet te hard. Doei.